Ja, het was heel toevallig. Ik hier een lietsbootje en we woonden eigenlijk wel wat groter, want dat lietsbootje kon je net op sliepen. Dus toen stier ik op een gegeven moment ergens in Januari aan de kant en dan komt deze sleeboot aanvaren en die gaat daar aanlezen werd ik stier. Dat was gewoon heel toevallig, dat het zo wezen matten misschien. En die boot weet ik net de eerste keer, maar ik was zo onder de indruk. Dus ik zei tegen die jongens, stel dat je door die boot verkepen was. Nou, en wat was er dan voor? En zo is dat eigenlijk begonnen. Krijg je nou ook een soort reacties van mensen? Ja, iedereen shot altijd en iedereen jet het ik op afstand al. Dus ik krijg altijd een heel soort... Meesten komen soms speciaal, vooral oudere mensen, de caravan uit of de camper of zo. Dan jaren ze mee omkomen en dan sjost al naar het water daar rennen. Dus ja, dat gebeurt wel heel soort. En dat komt dan ook vooral door het lood, denk ik. Ja, door de lood, ja. Het is heel nou ja, volume, zwier volume is het, hè. Een gewone 6-cilinder DAF of zo, die had iedereen erin. Ik bedoel, dit is iets speciaals. Dit vind ik juist bijzonder. Dus dat wil ik wat indruk op mij maken. En verder de boot, ja, de verhoudingen in de opbouw en zo, ik vind dat het klopt. Zo. Friesland is zo mooi, wij hebben zoveel water hier. Dus wij zijn een heel soort in Friesland. Wij zijn een paar keer in Alphen aan de Rijn, nou dat staat hier net op, maar Alphen aan de Rijn, daar zie je dus die motorenfabriek. En daar hebben ze een paar keer een reunie gehad. Dat er alleen nog maar motoren of schepen met industriemotoren kwamen. Daar ben je 3 keer naar een reunie geweest. Nou ja, dan heb je een vakantie, dan ga je echt 4 uur de grens, zeg maar. Want over het algemeen blijven in Friesland, dat is veel te mooi.